Dit programma wordt mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden. Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Er staan heel wat standbeelden in Friesland, maar volle meer van mannelijke als van vrouwen. Heeg tijd voor een inhaalslag. Voor het project Vrouwen van Friesland worden 6 nieuwe standbeelden maken van Frieske vrouwen. Geen verneemde Frieske sporters, fotomodellen of politici, maar gewone vrouwen uit de familie, de vreunenroente of gewoon uit het eigen dorp. Welke vrouw is zo bijzonder, belangrijk of onmisbaar? Ik ken dat eigenlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zie dat meer kennen. 6 gewone Frieske vrouwen, maar elk haar eigen bijzondere verhaal. Zij krijgen een bronzen borstbeeld, maken door kunstenaar Natasja Benink. De komende weken zullen wij hoe de 6 beelden te staan komen. En wat maken deze 6 vrouwen tot de vrouwen van Friesland? Dit is nog de bronskleur. Ja. En naast wordt er zwart, wat ik patineren kan. En dan krijg je er meer leven in. Het is echt een prachtig mooi jitsel worden. Oh, wat mooi, hé. Die neus. Ja, mijn grote neus. Nou, ja. sis, ik ben gewoon ontroerd, echt. Wat mooi. Nou, ik ben best een creëze vrouw, sinds ik het zelf. Vrouwtje vind ik echt een ontzettende krachtige, mooie vrouw. Wat ik vooral inhoudelijk mooi vind van Vrouwtje is dat ze zich echt uit het als een feminist. En ik belangschot van het feminisme anno 2018. Dus in die zin vind ik haar echt een rolmodel. En daarnaast is het een ontzettende leuke vrouw. Ze komt binnen, ze lakert, ze buldert, ha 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 ha. Maar ze heeft gewoon een hele mooie lijn. En ze heeft gewoon de kaaklijn is mooi, ze heeft een lange nek. En wat vooral het mooiste is bij Vrouwtje is dat ze gewoon rechtop stiert. Hè. Ze is hartstikke gruts, kin omheen. Nou, dat vind ik machtig. Goed verdedigd! Mijn naam is Vrouwtje Hofma, ik ben 53 jaar. Kom op jongens, terug! In het dagelijks leven ben ik ondernemer. Ik heb 3 groothandels in automateriaal. En de rest van mijn tijd vul ik mijn vrouwenvoetbal. Ik ben voorzitter van de stichting SC Heerenveen Vrouwen. We binnen in Nijwanne. Maar de speelsters van het SC Heerenveen Vrouwensalvetal jouwt Vrouwtje hier een kliniek ons kwalbeen van het Heerenveen. Jongens en famkes, trogenoir, om de band in beweging te krijgen. En boven dat om het vrouwelijksvoetbal van SC Heerenveen onder de aandacht te brengen. Mijn doel is natuurlijk om deze club op de kaart te krijgen, om vrouwenvoetbal op de kaart te krijgen. Dat is het allereerste. Maar wat voor mij het allerbelangrijkste is, dat ik deze vrouwen die hier binnen, dat ik die de kans aan ken om hun sport uit te oefenen. Topsporter, hè? Ik zeg altijd, mijn motto is, als het nou Kikperie is, of die is Verna Kalma, of die is Justine van der Werf, of, maakt het voor mij net uit, moet niks uit, maatje. Als je langs het Abelense stadion rijdt, dan denk je, daar wil ik spelen. Dat is mijn droom. En dat moet net uit, maatje, als je man of vrouw bent. Dat is moeilijk, hè? Hey, tik erom. Och, ik ken er niks van. Ja, die is goed. Die is prima. Hartstikke goed. Als jullie me voorop stellen dat mannen en vrouwen hoeven mij net hetzelfde te wezen, want ze zijn net hetzelfde. De voetbal van deze vrouwen is ook nog heel puur. We gaan net op de groenlist die hangen, we staan op, we zijn op de voetbal in. En wij hoeven net in dikke Porsches rond te rijden, of nee, dat hoeft allemaal net. Het gaat dus echt om de voetbal. Maar ik vind, als je topsporter bent, nu spelen ze in de eredivisie, waar deze vrouwen hier rondrennen, dan moet je minimaal dezelfde faciliteiten en dezelfde mogelijkheden hebben. We hebben nu een competitie voor jong Heerenveen, vooral jong en jongetje. En die moet je jong Ajax spelen, je jong ADO, maar ik ga eigenlijk geen geld om de bus te betalen. Dan moet ik dan zeggen, senioren van Radio maar naar Den Haag. Ik ken het. En hoe ging dat nou oplossen? Nou, dat spanningsveld is ik elke dag in. Ik probeer in de picture te komen met die vrouwen.
Het beeld is oud, is skin, maar ik ga het nou patineren. Hij is helemaal gezandstraald, dus het beschut dat er geen vet, geen oneffenheden meer op zitten. En ik ga hem nou patineren en dat doe ik met kopernitraat. Kopernitraat, dat versnelt eigenlijk het proces van roesten. Dus vandaar dat het eerst die green krijgt. Hè. Dat is juist wel eens op standbeelden in de stad, dat is juist een green paardje. Dus hebben we het eerst green en ik brand dat terug tot het zwart. En dan komt een beetje het leven in het beeld. Ik had vrouwtje genomineerd omdat zij heel veel voor ons betekenen had. Ze had steeds maar, toen Jereveen bijna failliet ging eigenlijk, steeds maar ziet zij bij ons in het bestuur en had ze echt de rol op haar naam. Dat zij echt Jereveen weer de hecht inbracht had, steeds maar. Echt een powervrouw. Ja! Zij is wel echt iemand op de achtergrond die gewoon keihard voor ons werkt. En dat merk je nou ook. Alles is volledig positiever en alles ziet er gewoon in de toekomst echt heel goed uit. En ik denk dat zij daar wel in van de grutsen in is west om dat voor elkaar te krijgen, zeg maar. Zij krijgt lang trots dat het wel lukt, zeg maar. En dat is wel echt super om te zien. Kom op jongens, kom op! Ja, kijk, dat samenwerken. Ja! Aan de kant, niet op het veld, jongens! Meisjes! Hier, nog één. Ja! Doe maar. Nou, ik denk dat het vertrekpunt voor mij is, waar ik al mijn hele leven in steen, is dat man en vrouw gelijk behandeld worden moeten. En dat is een moeizaam gevecht, vind ik soms. En vanuit dat punt kwam ik toevallig bij de vrouwenvoetbal. Dus dit hier ik wel een orensport wezen kent, begreep me goed. En als er dan meer niet is, dan is juist niet eens een grote verschil tussen mannen en vrouwen. En mijn wielrennen en mijn voetbal zijn dit de meest conservatieve sporten in Nederland. Dus het is een heel moeizaam proces. Maar dan ben ik een echte Fries, of we dan een beetje tegenwind hebben, dan begin ik alleen nog maar harder te fietsen. Dan moest van goede huizen komen, want ik denk van, ik heb daar een stip staan en daar ben ik naar onderwijs. Nou vrouwje, wat vond je ervan, Joert? Leuk. Ja? Ja. Dat is altijd mijn boodschap als ik met vrouwje praat. Goed studeren. Studio maatje. Kerst een goede baan krijgen en kerst wat bereiken. Heel belangrijk. Maar volgens mij komt het met je wel goed. Ja. Zeker. Goed voor je. Ik vond het leuk dat je me Joert wien. Echt, ik heb een hartstikke leuke dag gehad. Ja, Mick? Ja, absoluut. Super. Het reikt me wel, moet ik eerlijk bekennen. Dus, ja, want dat is keer niet een keer. Ja, nou schukken nou, ik heb natuurlijk al maanden voor het gevoel. Nou, en eerst schuk mezelf en ik vind gewoon, ik heb gewoon kipvel van. Ik vind het gewoon een heel raar. Heel rare gewaarwording, ja. Echt weer. Ja, dit is heel bijzonder natuurlijk. Dus één keer, dus één keer een beeld. Ja, het is net echt, dit doe je net elke dag, nee. Zou ik maar zeggen. Hè? Ik bedoel, en het leeft al wat in je en dan in je zus zelf, ja. Ik vind het altijd een heel eng moment, hè? Want nou, ja, wat vindt ze ervan? Hij herkent zichzelf erin. En ik ben natuurlijk geen Madame Tussauds. Dat wil ik net, want dat is geen kunst. Maar ja, ik zit nog een beetje naar te shaken. Ja, ik heb er nog iets van oef. Nou, ja, gelukkig vond ze het. Nee, ze weer eigenlijk zelf zit wel heel geëmotioneerd daar terug. Ja. Het raakte haar echt. En dan, nou, dat was een heel lief momentje, omdat ze dus al zo stoer is. Nou, dat was dus een hele zachte kant van vrouwtje, wat we direct even zeggen. Toen hij genomineerd werd, vregen die journalist van Louter Kranten wie is die rolmodel. Ik zei, daar heb ik echt moeite mee, want ik weet haast niemand te bedingen. En toen zei ik Nelly Smit-Kroes.
En toen dacht ik later van ja, ik ben nog zelf wat ouder. Ja, waarom kan ik net een rolmodel wezen? Gewoon, vrouwtje, kom op, we kennen het. Hè? Net te benauwd wezen, zeg ik altijd. Net zo bang wezen. Nije wieke een portret van Jildau, de laatste van de Sais vrouwen. En op het Jereveen worden de beelden ontbleten. Heel apart. Heel bijzonder. Dit programma waard mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden.